Let's stretch out our hands to the offering. Laat ons handen uitstrekken naar het offer. Father, you are the giver of everything. Heer, u bent de gever van alle dingen. You give everything and hold nothing back. U geeft alles en houdt niets terug. And we give back to you. En wij geven weer aan u. Not only our praises and our worship. Niet alleen onze aanbidding. But also part of our life. Maar ook deel van ons leven. Represented in this money. Hier vertegenwoordigd in geld. And we dedicate it, Lord, to you. En we wijden het aan u toe. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Amen. Amen. Good morning. Goedemorgen. Afternoon? Ah, okay. Already. Het is al middag. Ja, today's sermon is a continuation of what I preached in January. De boodschap van vandaag borduurt verder op wat ik in januari al heb gedeeld. And today's sermon is called Responsibility as a Mature Son. En het gaat over verantwoordelijkheid van een volwassen zoon. In January I taught about maturity because the theme of this year is maturity. In januari sprak ik over volwassenheid, want dat is ons jaarthema. And it's almost 7 months ago, so I give a short recap. Dat is bijna 7 maanden terug, dus ik zal even samenvatten. Most of you like me almost forgot what was preached last week. De meeste mensen misschien zijn net als ik en weten amper waar het vorige week over ging. But it was about righteousness. Maar het ging Remember? Over rechtvaardigheid. So I do a small recap to bring up you up to speed. Dus ik doe een korte samenvatting. Because it's important that we mature. Want het is belangrijk dat wij volwassen worden. And if you don't know what maturity means. En als je niet weet wat volwassenheid betekent. How can you mature? Hoe kun je het dan worden? The only reference we have for maturity is what we see in our own life. De enige referentie aan volwassenheid die wij kennen is wat we zien in ons eigen leven. But do we know what spiritual maturity means? Maar weten we wat geestelijke volwassenheid is? Or emotional maturity? Emotionele volwassenheid. Intellectual maturity. Verstandelijke volwassenheid. You need these all to become a mature son of God. Dat heb je allemaal nodig om een volwassen zoon van God te zijn. So, I talked about the difference between a child and a mature son. Dus ik heb het gehad over het verschil tussen een kind en een volwassen zoon. And if you want to listen to it more, go to the website or to the Vimeo page of me and then you can listen to the teaching. En je kan dat opnieuw luisteren als je wil op de website of op Vimeo. A child runs to its parent when danger comes. Een kind rent naar zijn ouders als er gevaar dreigt. But the son goes out and confronted. Maar een zoon gaat uit en gaat de confrontatie aan. A child is focused on the needs. Een kind richt zich op zijn nood. And what it wants. En wat hij wil. Me, me, me. Ik. But a son is focused on the needs of others. Maar een zoon is gericht op de noden van anderen. Looks outwardly. En kijkt naar buiten. And raises the importance of everybody else around him. En is bezig met het belang van anderen om hem heen. A child carries no responsibility and has a great playing time. Een kind heeft geen verantwoordelijkheid en vermaakt zich uitstekend. But the son is trained to function and govern the house. Maar een zoon is opgeleid om te functioneren binnen het huishouden. A child approaches his parent without protocol. Een kind komt zonder protocol bij de ouders binnen. Daddy! Papa! But the son knows protocol and knows how to approach God or a father in function. Maar een zoon kent protocol en weet hoe die zijn vader in functie dient te benaderen. You don't see the children of Willem-Alexander at Prinsjesdag in The Hague. You don't see the children of our king in The Hague on Prinsjesdag. You see them skiing. Je ziet ze aan het skiën. That's different protocol. Dat is een ander protocol. So if we want to govern the earth. Dus als je de aarde wil besturen. In the name of the one who governs all. In de naam van degene die alles bestuurt. We must learn protocol. Dan moeten we protocol leren. As a son to govern in his name. Als een zoon om te regeren in zijn naam. A child needs help in decision making. Een kind heeft hulp nodig bij het maken van beslissingen. You help them. Je moet ze helpen. But a son has learned to discern good from evil by the use of his senses. Maar een zoon heeft goed en kwaad leren onderscheiden door het trainen van zijn zintuigen. A child doesn't know what his identity is. Een kind weet zijn identiteit niet. But a son knows
what his identity is and acts accordingly. Maar een zoon kent zijn identiteit en gedraagt zich daarnaar. You're quiet. Het is erg stil. Oh, listening and writing. Okay. Oh, er worden aantekeningen gemaakt. So that's what I talked about in more detail on in January. Dus daar ging het in januari over. Because the times are changing. The world is not looking only for people that care. Want de tijden veranderen en de wereld zoekt niet alleen naar mensen die omgeven. But for sons of God who are able to govern. Maar zonen van God die in staat zijn om te regeren. The creation awaits the appearance of the sons of God. De schepping ziet reikhalzend uit naar de openbaring van de zonen van God. It's waiting. De schepping wacht. And it's waiting that we restore what has been broken. En het wacht op het herstel van wat gebroken is. It's waiting until we decide this is wrong and we act upon it. Tot het moment dat wij beslissen dit is verkeerd en we gaan er wat aan doen. So becoming a son in the house means that your character needs to be built. Dus een zoon worden in het huis betekent dat jouw karakter gebouwd moet worden. And it's interesting while I prepared this that in the Hebrew language there is no actual word for maturity. En interessant toen ik dit aan het voorbereiden was, kwam ik erachter dat er geen Hebreeuws woord bestaat voor volwassenheid. I couldn't find it. Ik kon het in ieder geval niet vinden. I tried to find a word that has the word maturity translated, but it's not. Ik probeerde dat woord volwassenheid te vinden in een vertaling, maar het was er niet. There are other words that describe a mature state, but maturity itself is not found in Hebrew. Er zijn beschrijvende woorden die beschrijven wat volwassenheid is, maar het woord op zichzelf bestaat niet. There are words in different languages that in the translations of scripture are translated as maturity. Dus er zijn woorden die in de Bijbel vertaald zijn met volwassenheid. What do they indicate? Maar wat betekenen die dan? They indicate strength. Ze betekenen kracht. Power, that's different from strength. Macht. Wisdom. Wijsheid. Old age. Ouder zijn. And also not unimportant, the capacity to reproduce. To? Reproduction. De vermogen om te reproduceren. A child is considered mature when it's able to carry or bring forth children. Een persoon wordt als volwassene gezien als die in staat is om weer kinderen voor te brengen. Then his body is full grown to be able to reproduce. Dan is het lichaam in ieder geval volwassen genoeg om zich te kunnen voortplanten. So there are levels in maturity in Hebrew, but it's not an actual word. Dus er zijn niveaus van volwassenheid in het Hebreeuws, maar niet daadwerkelijk dat woord. Words about wholeness. Die woorden beschrijven een staat van heelheid. Blameless. Van onschuld. Sound and perfection. Gezond, perfect. When you have a baby in your hand, you look at it and say it's perfect. Als je een baby in je handen houdt, dan kijk je ernaar en dan zeg je hij is perfect. Why do you say that a baby is perfect? Waarom zeggen wij dat baby's perfect zijn? Why? Waarom? You know, there's only one key. Er is eigenlijk maar één sleutel. It's your love. Dat is jouw liefde. It's your love that considers the baby perfect. Jouw liefde acht die baby perfect. Does it matter what it does? Maakt niks uit wat die baby doet. If it cries or vomits or do other things. Het huilt of spuugt of allerlei andere zaken. Your love considers the baby perfect. Door jouw liefde is die baby voor jou volmaakt. And when the baby grows. En als die opgroeit. Sometimes our emotions are tested. Dan worden onze emoties soms beproefd. And when they are tested too strong. En als dat te veel gebeurt. Then our love grows cold. Dan kan onze liefde verkoelen. And we lose the sight of perfection in a child. En dan zien we niet meer die perfectie in dat kind. Now the father's love. Maar de liefde van de vader is tremendous. Is onophoudelijk. He sees at us with perfection. Hij ziet altijd die perfectie in ons. He can't see us without perfection. Hij kan ons niet anders zien.
He sees us perfect. Hij ziet ons perfect. Because he loves us. Vanwege zijn liefde voor ons. Because perfection in itself has not so much to do with what you do. Want perfectie heeft dus niet zoveel te maken met wat jij doet. But who you are. Maar wie jij bent. It's an identity. Het is identiteit. And it's so hard for us to admit I am perfect. En het is voor ons zo moeilijk om te erkennen, ik ben perfect. Because we are trained to look at the faults. Want we hebben aangeleerd om te kijken naar onze fouten. And we consider faults to be not perfect. En fouten zijn niet perfect. But you can make mistakes and still be perfect in the sight of God. Maar je kan fouten maken en nog steeds perfect zijn voor God. He doesn't reject you because you try. Hij wijst je niet af omdat je het probeert. He doesn't reject you if you make mistakes. Hij wijst je niet af als je fouten maakt. He doesn't reject you if you deceit and lie and take something that's not yours. Hij wijst in order to become more in him. Hij wijst je niet af als je steelt of liegt of als je probeert meer te worden in hem. Because he said, I loved Jacob. Want hij zei, ik hield van Jacob. But I hated Esau. Maar ik haatte Esau. Jacob was not a nice guy. Jacob was niet zo'n aardige vent. He deceived his brother. Hij was een verrader, hij verraadde zijn broer. He stole, he was manipulative. Hij was een dief, hij was een leugenaar, his hij manipuleerde. Family was not like the perfect family we see. Zijn gezin was niet bepaald in orde. And still God says, I love this guy. En toch zegt God, ik hou van deze persoon. Because he has a passion for me. Want hij heeft passie voor mij. In all his mistakes, there's one main line. He goes for me. In al zijn fouten is één rode draad. Hij jaagt mij na. David is the same guy. David is hetzelfde. A man after my own heart. Een man naar Gods hart. But to our modern political correct standards, David would not be preaching here. Maar vandaag de dag met onze politieke correctheid zouden we David waarschijnlijk niet laten spreken. He was a murderer. Hij was een moordenaar. Adulterous. Hij ging vreemd. He had an anger issue. Hij had boosheidsissues. He almost killed Nabal. Hij heeft bijna iemand vermoord. His family was a mess. Zijn huishouden was ook een zootje. So according to our political correct standards, David would not be allowed to teach or train people. Dus volgens politieke correctheid zou David niet in aanmerking te komen om te onderwijzen of trainen. But God says, I love this guy. Maar God zegt, ik hou van die man. He's like me. Hij lijkt op mij. That's a different view. Dat is even een ander perspectief. The passion with which David pursued God made the difference. De passie waarmee David God najaagde maakte het verschil. Mature sons know what their responsibility is. Een volwassen zoon weet wat zijn verantwoordelijkheid is. And it's easy to be responsible for the whole world. En het is één ding om verantwoordelijk te zijn voor de hele wereld. That's very big. Dat is nogal groot. And some of us feel this responsibility. En sommige van ons voelen dat misschien ook zo. They have these heavy burdens on their shoulders. We dragen zware last op onze Things schouders. Things go wrong in the nation and they feel responsible. En dingen gaan fout in het land en ze voelen zich verantwoordelijk. We need to pray more, we need to fast more, we need to do something. We moeten meer bidden en meer vasten en er moet iets gebeuren. But some of us also don't have any sense of responsibility. Maar anderen hebben helemaal geen gevoel van verantwoordelijkheid. Because God placed you in a house. God heeft jou geplaatst in een huis. In a street. In een straat. In an apartment. In een flatje. And he asked you. En hij vraagt van je. Do you want to be responsible for your neighbors? Wil jij verantwoording dragen voor je buren? Do you want to pray for them? Wil je voor ze bidden? Do you want to guard over your neighborhood? Wil je waken over jouw buurt? That no rapes take place. Dat er geen verkrachtingen zijn. No breakings. Dat er geen inbraken no zijn. No child abuse. Dat er geen kinderen worden mishandeld. You know, you know all the percentages. We kennen de statistieken. Well, I think one of 10 women is sexually abused. 1 op 10 vrouwen wordt seksueel misbruikt. So when you have 100 families. Dus als je 100 families hebt. In a street. In één straat. There is abusement. Dan weet je dat er ergens misbruik is. Are you standing for those children? En sta jij dan voor die kinderen? Do you take up your responsibility as a son? Neem je je verantwoordelijkheid als een zoon? Do you hear them crying at night? Hoor je ze huilen 's nachts? Crying out to God, where are you? Hoor je mensen uitroepen naar God, Heer, waar bent u? So
responsibility as a son is more than going to church. Dus verantwoordelijkheid nemen als een zoon betekent meer dan naar de kerk gaan. It is more than fill in the right forms. Of de juiste hokjes aftikken. It's more than just fun. Het is meer dan plezier hebben. It's more. Er is meer. There is fun. Natuurlijk is er plezier. Of course, the father is a god of laughter and enjoyment. Want de vader is een god van vreugde en van lachen. But when you act as a son, you carry the weight of responsibility. Maar wanneer jij wandelt als een zoon, dan draag je wel het gewicht van verantwoordelijkheid. And only those who lead at the top know what it is. En alleen degenen die leiding geven aan de top weten hoe dat voelt. When there is no one above you to ask. Als er niemand boven jou is naar wie jij toe kan gaan. Only God. Alleen God. Like Corey. Zoals Corey. Like Dick and Arlene. Zoals Dick en Arlene. That's the weight of responsibility. Dat is het gewicht van verantwoordelijkheid. For a church life. Voor het leven van deze kerk. 45 children. Of voor 45 kinderen. She carries the children in her heart every day. Want zij draagt die kinderen in haar hart elke dag. They don't slip out there for an hour. Die zijn geen uur uit haar gedachten. Because she carries the responsibility. Want zij draagt de verantwoordelijkheid. And of course there is the joy of the children that get healed and do nice things. En natuurlijk is er vreugde wanneer er genezing is en kinderen doen leuke dingen. It's not all heavy. Het is allemaal niet zo zwaar. But when you really want to mature as a son, you must know this. Maar als je echt volwassen wil zijn als zoon, dan moet je dit weten. You need to understand what it is to carry your responsibility. Je moet weten wat het betekent om jouw verantwoordelijkheid te nemen. Because if you don't know, want als je dat niet weet, you don't get the power. Dan heb je die kracht ook niet. You don't get the authority from heaven to rule. Dan heb je de autoriteit niet van vanuit de hemel om te regeren. Because heaven looks down. Want de hemel kijkt naar beneden. And searching. En zoekt for those who stand and say I will take responsibility. Zoekt naar hen die zeggen ik zal verantwoordelijkheid nemen. I don't know how to do it. Ik weet niet hoe ik dat ga doen. I feel myself incapable. Ik denk niet dat ik het kan. I don't think I can carry the load of a nation. Ik denk niet dat ik het gewicht van een natie kan dragen. But my heart wants it. Maar mijn hart wil het wel. Help God. Help mij God. And when you say this, en als je dat zegt, heaven comes. Dan komt de hemel. And there is a burden bearer next to you. En dan is er iemand naast jou die de last met je draagt. That's why there are four faces in a cherub. Daarom zijn er vier gezichten in een cherub. And one of them is the ox. Eén daarvan is de os. And the ox is the typograph of the burden bearer. En dat is een type van ja, een lastdier, hij die de lasten draagt. Like Moses. Zoals Moses. Moses typifies the ox. In the Caribbean nature. Moses staat voor die os. The four gospels represent this. En de vier evangeliën staan voor dezelfde dingen. Mark represents the ox. Marcus staat ook voor de os. It's the working Christ. Het is het werk in Christus. He is working hard. Hij werkt hard. When you read Mark 3, als je Marcus 3 leest, then they work. There are so many people in the house, and they need to minister to them. Dan zijn ze bezig en er zijn zoveel mensen in dat huis om te bedienen. That they even haven't time to eat. Dat ze geen tijd hebben om een broodje te eten. Mark 3, verse 20 and 21. In Marcus 3, vers 20 en 21. Well, this was a deadly sin in Israel. En dat was een doodzonde in Israël. You don't have time to eat. You're doing something very wrong. Als jij niet kunt eten, dan ben je verkeerd bezig. Because his family. Want als familie, hear of this, als de familie daarvan hoort, and they come and want to take him, dan komen ze en willen ze hem meenemen. Because he working so hard, he disrespects his body and he takes these youngsters and he destroys them. Want hij werkt zo hard dat hij ja, geen respect heeft voor het lichaam en die jonge mensen helemaal. So they come, his mother and his brothers and sisters. Dus de moeder en broers en zussen van Jezus komen. They travel from Galilee to Capernaum. Ze gaan van Galilea naar Capernaum. But they can't come to him. Maar ze kunnen Jezus niet bereiken. And then they send a messenger. Well, dus, we are outside. Come out. Dus dan sturen ze maar iemand en ze zeggen ja, wij staan buiten. And Jesus says, huh? En Jezus zegt, huh? Who are my mother sisters and brothers. Wie is mijn moeder en mijn broers en mijn zussen? Those who do the will of God. Zij die de wil van God doen. And he
says no to his own family. Dus hij zegt nee tegen zijn familie. Because he carries the responsibility for God's will. Want hij draagt de verantwoordelijkheid voor het doen van Gods wil. So even in Mark 6 it's again. They work so hard they don't have time to eat. En in Marcus 6 zie je het weer. Ze zijn zo hard bezig dat er geen tijd is voor het eten. And then they come and Jesus says, well, rest a while, we need to take some time off. En dan zegt Jezus, nou, rust maar even, we gaan even wat kalmer aandoen. So they go in the boat. Dus dan gaan ze in een boot. Go to the other side of the lake. En ze varen naar de andere kant. And zoepidoo, the whole crowd is there again. En huppakee, die hele menigte staat er weer. And then, well, Lord, the disciples, can you imagine you have worked the whole day, whole week, and then finally we get some rest. En kun je die discipelen voorstellen, de hele week keihard gewerkt, we eindelijk een beetje rust. And then, okay, time for us. En nu is het even tijd voor ons. Netflix. Netflix gaat aan. And then he's on the other side, and then the doorbell rings. En dan ben je aan de overkant en dan gaat de bel. And 200 people standing there. En er staan weer 200 mensen. And he says, "Come on, guys." En hij zegt, kom op, jongens. It's time. Het for is them. Tijd voor hen. Being responsible, verantwoordelijkheid dragen, is sometimes hard work. Is soms echt zwaar. You know these guys here in front, your pastors? Weet je deze mensen hier vooraan, je voorgangers? They work 80 to 90 hours every week to make this possible. Die werken 80 of 90 uur per week om dit allemaal mogelijk te maken. They are example. Dat zijn voorbeelden. It's not to condemn you. Niet om iemand te veroordelen. I'm speaking to you as a father. Maar ik spreek tegen jullie als een vader. I'm almost 60. Ik ben bijna 60. So I think I earned the right to speak to you as a father. Dus volgens mij mag ik wel spreken als een vader. These guys work hard. Deze mensen werken heel hard. And it's not enough to say thank you or applaud. En het is niet genoeg om te zeggen dankjewel of een keer applaus te geven. They need shoulders. Zij hebben ook schouders nodig. People that stand up and say I will carry with you. Mensen die opstaan en zeggen ik zal met jullie dragen. And take a look at their time. En kijken naar hun tijd. And do the proper time management. En daar goed management op loslaten. How many hours do I spend watching television a week? Hoeveel uur kijk ik tv? How many hours are for my own relaxation? Hoeveel uur spendeer ik aan mijn eigen ontspanning? How many hours do I do for the job that God has given me? En hoeveel uur besteed ik aan het werk dat de Heer mij geeft? I want to trigger you to help these guys. Dus ik wil jullie triggeren om te gaan helpen. To put your shoulders under the work that God has given us together. Om je schouders onder het werk te zetten wat God ons allemaal samen heeft gegeven. We can say we are a family. We kunnen zeggen dat we een gezin zijn. But it's not the parents that do the dishes. Maar het zijn niet alleen de ouders die de afwas doen. Amen. Amen. So many requests go out and then can you help with coffee? Er zijn heel veel vragen en oproepen. Kun je helpen bij de koffie? Can you help with the teenagers? Kun je tienerwerk doen? Do you want help us pray? Wil je ons helpen bidden? Of course there is time for you to take some leave when you are over stressed. En uiteraard is er een tijd om een stap terug te doen wanneer het te veel is. You have a job. Je hebt je werk, your family, je gezin, single moms, of alleenstaande moeders, single dads, alleenstaande vaders. Water is like here. En het water staat je aan de lippen. It's not for you. Dan is het woord niet voor jullie. But there are some that have time available. Maar er zijn wel mensen die tijd hebben. Who are capable. Die in staat zijn. To help. Om te helpen. Because we pray for revival. Want wij bidden hier voor opwekking. But revival is hard. Work. Maar opwekking is keihard werk. Because when you bring in the heathen, want als mensen van buiten binnenkomen, they stink. Dan stinken ze. They need new clothes. Dan is er nieuwe kleding nodig. They need to learn new protocol. Dan moeten ze protocol leren. They need to get rid of old habits. Dan moeten oude gewoonten afgelegd worden. They need to be trained. Ze moeten opgeleid they worden. They need to be developed. Ze moeten ontwikkelen. They need to be delivered from demons. Ze moeten bevrijd worden van demonen. Who is going to do that? En wie gaat dat doen? If next week 1000 people come in.
Als volgende week 1000 mensen deze kerk binnenkomen, are we ready? Zijn we daar dan klaar voor? Who are the small group leaders that guide these guys into the eternal kingdom? Wie zijn dan de kringleiders die deze mensen gaan begeleiden in het koninkrijk? Who takes responsibility for 2, 5, or 10 people? Wie wil verantwoordelijkheid nemen voor 2, 5, or 10 mensen? To bring them into the house of the Father and teach them the ways of the house. Om ze in het huis van de Vader te brengen en te leren hoe het daaraan toe gaat. And it's my heart that I think God is holding it back because we're not ready. We would be killed. En volgens mij, 1000 people would come over. Volgens mij wacht God nog even af. Dat geloof ik omdat we het niet aan zouden kunnen als het gebeurt. It's wake-up time. Dus het is tijd dat wij wakker worden. To be mature. Dat we volwassen worden. To see the need before it presents itself. Dat we de nood voorzien voordat hij voor de deur staat. To be prepared. Dat wij voorbereid zijn en dat we in actie komen. And again, if your workload is like this in the moment. En nogmaals, als het je helemaal tot hier zit op het moment. Close your ears. Doe je oren maar dicht. It's not for you. Dit woord is niet voor jou. But if the Spirit is talking to you. Maar als de Geest jou nu aanspreekt. If you spend more than 3 hours every day watching telly. En als jij meer dan 3 uur per dag tv kijkt. You could better spend it learning something from the Scripture than from Netflix or other. Dan kun je die tijd beter besteden aan het leren uit het woord dan het kijken naar Netflix. Everything you want to learn is available on the internet. Alles wat je wilt leren staat op internet. Everything. Alles. If you find the right website and you can learn something good. Als je de juiste websites vindt, kun je goede dingen leren. Amen. Amen. So it's not a point of motivation. This is not a motivational speech. Dus dit is geen motiverend praatje. Because you are already motivated. Want jullie zijn al gemotiveerd. Because what you do, you are motivated for. Want datgene wat je doet, daar heb je motivatie voor. Everybody is motivated to do what he's doing. Iedereen is gemotiveerd om te doen wat hij doet. What I'm trying to do is to shift your focus and your motivation follows in another direction. Maar wat ik wil is dat die focus gaat veranderen en die motivatie brengt jou in een ander gebied. Pep talks don't work. Pep talks werken niet. They last until Monday. Dat duurt tot morgen. Repentance works. Bekering werkt wel. That's a matter of the heart. Want dat is een hartzaak. And when you repent of your heart, you're not saying I do something wrong. En wanneer je bekeert van de status van je hart, zeg je also niet ik doe het verkeerd. Repentance is only when you do something wrong. No. Want dat is ook zo'n idee dat we ons alleen bekeren als we iets verkeerd doen. The biblical concept of repentance is to change your view. Maar het Bijbels begrip van bekeren is dat je je blik verandert. Like a rabbi said, it's not cleaning the window, it's changing the window. Een rabbijn zei ooit, het is niet het raam schoonmaken, maar veranderen. It's metanoia, it's turn around and go in the other direction. Het is je helemaal omdraaien en de andere kant op lopen. It's changing your perspective, how you go into your life. Het is het perspectief waarmee jij in het leven staat veranderen. How you engage life and society. Hoe stel jij je op in het leven, in de maatschappij? That is repentance. Dat is waar bekering over gaat. That's what Paul said, you need to change the way you think. Daarom zei Paulus, je moet de manier waarop je denkt veranderen. Changing your perspective and see the need God is already calling us for. Je perspectief veranderen en de nood zien waarvoor God ons nu al aan het oproepen is. Because it sounds nice, you know. I've been a Christian now since 1977, so it's a long time. Het klinkt fantastisch en ik ben nu ongeveer sinds 77 christen. And I've heard these prophecies over repentance is coming, of a revival is coming to the Netherlands. En ik heb de woorden gehoord dat er opwekking komt naar Nederland. Year after year after year. Jaar na jaar na jaar. Why is it not coming? Waarom komt het dan niet? I think we're not ready. Ik denk omdat wij niet klaar zijn. One sermon, 5,000 people. Can we handle that as a church? Als daar één preek 5,000 man tot geloof komt, kunnen wij dat aan als kerk? They can't. Zij niet, hoor. It's us. Dat moeten wij doen. It's us. It's you and me. Jij en ik moeten dat gaan doen.
And that's why I want to change your focus in another direction. En daarom zou ik willen dat die focus verandert in een andere richting. It's nice to have the authority to heal the sick. Het is goed om de autoriteit te hebben om zieken te genezen. It's only a gift. Dat is een gave. Don't build a ministry out of it. Daar hoef je geen bediening omheen te bouwen. It's for every believer. Dat is voor elke gelovige. These signs will follow the believers. Want deze tekenen zullen de gelovigen volgen. They will pray and the sick will get healed. Zij zullen bidden en zieken zullen genezen. They will cast out demons. Ze zullen demonen uitdrijven. It's for every believer. Dat is voor alle gelovigen. You could turn it around if demons are not going out while you walk by. Dus you should ook ask yourself, am I acting in the right faith? Dus je kan je ook afvragen als jij voorbij loopt en demonen gaan niet uit, wat is er dan aan de hand? If you're not able to cast out a demon, als je geen demon kan uitdrijven, dan moet je jezelf laten trainen. We have these green flyers for almost 13 years now. We hebben al 13 jaar van die mooie groene flyers. And every training available in this house is there to equip you. En alle trainingen die in dit huis worden aangeboden zijn er om jou toe te rusten. We have deliverance training, bevrijdingstraining, profetische prayer trainings, gebedstraining, life shaping trainings, levensveranderend gebed, insight in the spiritual dimensions, kennis van de geestelijke dimensies. This church is exceptionary. Deze kerk is uitzonderlijk. I don't know any church in Netherlands that has this package of training material. Ik ken geen enkele andere kerk in het land die zulke trainingen aanbiedt. The ball is in your yard. Dus de bal ligt bij jou. It's available. Het is allemaal beschikbaar. But don't come complaining. Maar dan moet je niet klagen. When the revival comes, als de opwekking uitbreekt, and the guys who come in, en de mensen die binnenkomen, go faster than you, sneller gaan groeien dan jij, and they outrun you, en ze rennen je voorbij. Because after the years, you should be all teachers. Want over de jaren heen zouden we inmiddels allemaal leraren moeten zijn. Your senses must be trained to discern. Je moet gescherpt worden in je zintuigen, zodat je kan onderscheiden. When someone comes in, you have to discern, is it okay or not okay? Als iemand binnenloopt, moet je weten, is het wel of niet okay? Can I trust this guy or do I need to pray covering? Kan ik deze persoon vertrouwen of moet ik bidden voor bescherming? Because not everybody comes in with a friendly face. Want echt niet iedereen komt binnen met goede bedoelingen. They are targets. En mensen zijn doelwitten. Dick and Arlene are targets. Dick en Arlene zijn doelwitten. Because they carry a responsibility in the work. Want zij dragen verantwoordelijkheid voor dit werk. You don't want to know what's being said over them on the internet. En je wil echt niet weten wat er allemaal over hun gekletst wordt op internet. Some of these come in. En sommige van die mensen komen ook hier binnen. To judge them. Om te veroordelen. Or to curse them. Of zelfs te vervloeken. Do we recognize these? Herkennen we zulke personen? En doen we daar dan ook wat mee? Or do we start running to a prayer intercessor? Help, there is somebody. Now you act. Of rennen we dan naar een voorbidder? Nee, jij moet iets doen. It's not difficult. Het is niet moeilijk. Know who you are. Maar je moet weten wie je bent. Ja, ja. I'm wrapping it up. Of course, I had more, but. Ik ga afronden. Er was natuurlijk veel meer. When Jesus preaches the Sermon on the Mount. Als Jezus de bergreden voert. We signed that. That's a nice sermon. Dan zeggen we het, jongen, dat is een goede preek. Well, nice points. Hele goede punten. But if you read them carefully, you should scratch your ear from what should I do that? Maar als je die punten zorgvuldig leest, dan moet je eens achter je oor krabben van wat moet ik doen? He is not teaching the multitudes. Hij onderwijst daar niet de grote menigte. He says his disciples were taught there. Hij zegt de discipelen kregen daar onderwijs. If you want to be a disciple, it's a different level. Als je discipel wil zijn, is dat een ander niveau. It's okay if you want to be in the multitudes. Je kunt ook gewoon in de menigte zijn. But the secrets go by. Maar dan gaan de geheimenissen aan je neus voorbij. Because the secrets of the kingdom of God are for the disciples. Want de geheimen van het koninkrijk van God zijn voor discipelen. Unto you is given, not to them. Aan jou is het gegeven, niet aan hen. And to be a disciple means to pay a price. En discipelschap vergt een prijs. So Jesus starts Mount Sermon,
And he tells them what the price is. Dus Jezus begint de bergreden en hij vertelt ze wat het gaat kosten. And he ends in chapter 5, 48, something like that. En in 48 van hoofdstuk 5 of zoiets rond het af. You shall be perfect like your Father in heaven is perfect. Wees dan perfect zoals je hemelse Vader perfect is. Well, the Greek word for perfect there is telios. En het Griekse woord daar gebruikt is telios. And that's also used for spiritual maturity. En dat is hetzelfde woord wat wordt gebruikt voor geestelijke volwassenheid. You shall act like a son, like your Father in heaven. Je zult je gedragen als een zoon, als de Vader in de hemel. Be responsible for your own acts. Wees verantwoordelijk voor je eigen daden. You can't blame another. Je kan niet een ander de schuld geven. So when you read Matthew 5, 6 and 7 and 8 and study it, not just reading it like, oh, I've read it. Dus als je Matthäus 5, 6, 7, 8 bestudeert, niet alleen leest. Studying means take one verse and look at it for an hour. Maar bestuderen, dus dat je een vers neemt en daar een uur mee bezig bent. Looking into it, what is the secret that Jesus is telling? Dat je gaat zoeken, wat is het geheimenis wat Jezus wil vertellen? Because the words he speaks to you are spirit and living. Want de woorden die hij spreekt zijn geest en leven. So the words can speak to you. Dus woorden kunnen tot jou spreken. But if you flip them over. Maar als je er gewoon een beetje doorheen bladert. They don't speak. Dan spreekt het niet. Because scripture responds to the state of your maturity. Want het woord reageert op de mate van jouw volwassenheid. The more mature you are, hoe meer volwassen jij bent, the more it opens to you. Hoe meer het woord voor je open gaat. That's why you say after 7 years with Christ, I've learned something new. Daarom kun je na 7 jaar met Christus zeggen, tjonge, ik heb iets nieuws geleerd. Why? Waarom? Scripture has adapted itself to your level of maturity. De schrift groeit mee met jouw mate van volwassenheid. I don't want to read the books from kindergarten. Ik wil niet meer de boekjes lezen van de peuterschool. I want academic books. Ik wil academisch materiaal. I want to put my teeth something. Ik wil er mijn tanden in kunnen zetten. So that my core being is being shaken by the truth that is revealed inside it. Zodat mijn innerlijk wordt opgeschud door de waarheid die naar mij toe komt. And it doesn't happen when you flip over. En dat gebeurt niet als je een beetje door die Bijbel struint. You have to look at it and ask, what is the secret you're hiding? Je moet er echt naar kijken en vragen, wat is het geheim hier? And yes, it takes time. En dat kost tijd. So skip the Netflix this week. Dus misschien deze week geen Netflix. Of goede tijden, slechte tijden. Of GTST. Or reading the newspaper. Of de krant. Study the word. Bestudeer het woord. The rabbis say the highest form of worship is studying the word and bring it back to God. Rabbis zeggen de hoogste vorm van aanbidding is het woord bestuderen en teruggeven aan God. So, where are we now? Dus waar zijn we nu? A little bit shaken, maybe. Beetje opgeschrikt, misschien. You needed this message. Maar dit woord heb je wel nodig. And it's already a little bit downsized. En dan heb ik het al een beetje afgezwakt. My wife. Dat komt door mijn vrouw. Don't you forget the whip when you go to church? Vergeet je zweep niet mee te nemen als je naar de kerk gaat. So I left the whip at home. Dus die heb ik maar even thuis gelaten. Yeah. You know, but it's time, guys. Maar weet je, het is wel tijd. The time for kindergarten and high school is over. De tijd voor spelletjes en voor de peuterschool is voorbij. It's not only for your life. It's for creation waiting. En het gaat niet alleen om jouw leven, maar er is een hele schepping die wacht. There is a nation waiting on you. Er is een land wat zit te wachten op jou. This group is big enough to change the face of the world. Deze groep mensen hier is groot genoeg om de hele aarde te veranderen. 12 Arab guys in the plain did it. 12 Arabieren hebben het gedaan. In the plain. In de woestijn. In the plain. Oh, in the plane. Vliegtuig. Oh, nee, in een vliegtuig. You know 9/11? Met 12 guys changed the world. Met 9/11 hebben 12 mannen de hele wereld veranderd. They were focused.
Ze waren gedreven. They were motivated. Ze waren gemotiveerd. They didn't love their life unto death. En ze hielden niet van hun leven tot aan de dood. They were willing to sacrifice their life for the cause they believed in. Zij waren bereid hun leven te geven voor datgene wat zij geloofden. And we take offense if somebody doesn't greet us. Maar wij hebben er problemen mee als iemand ons niet netjes groet. Or doesn't like us on Facebook. Of ons niet liked op Facebook. Duh. Grow up, guys. We moeten volwassen worden. Take the courses. It's really important. En ga die trainingen doen. Dat is echt belangrijk. Equip yourself. Zorg dat je wordt toegerust. Amen. Amen. Let's stand. Laten we staan. Ah. Oh, there goes the green leaflets. Daar gaan de brochures. Father God, you wait for us. Vader Heer, u wacht op ons. You had always those story with two sons. U heeft altijd het verhaal gehad van de twee zonen. One is going away and the other is staying home. De een ging weg en de ander bleef thuis. Oh, and the other son is saying, "Well, I'm going to help you," doesn't, and the other one doesn't and goes. De een zegt, "Ik ga u helpen," maar doet het niet, en de ander blijft en helpt. Help us to make the right choice to become the right son. Help ons om de keuze te maken om de juiste zoon te zijn. Don't let us waste our time anymore. Help ons niet langer onze tijd te verspillen. There are people working here so hard they're almost going under. Er zijn hier mensen die zo hard werken dat ze er bijna aan onderdoor gaan. You don't see that, but I do. Dat zien jullie niet, maar ik zie het wel. And sometimes I'm a little bit, come on guys, you need to step in. En soms denk ik echt van kom op mensen. Change your attitude. Verander je denken. Father God, that's what we need. We need repentance, a change of attitude. Vader God, dat hebben wij nodig, verandering in ons denken en so bekering. So send your spirit of repentance dus over this. Dus geef uw geest van bekering hier. Open up the windows, Father, that we need to look through. En open die vensters waardoor wij moeten kijken. Open the doors we need to go through. Open die deuren waar wij doorheen moeten gaan. And Lord, cut those ties with things that have no everlasting value. En breek banden met zaken die geen eeuwigheidswaarde hebben. Because there is much at stake. Want er staat zoveel op het spel. Amen. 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 Go with peace. Ga in vrede. Tea and coffee in the foyer. Thee en koffie kunnen we krijgen. Yes. Amen. Nice. Thank you. Yes.